Had je maar een vak moeten leren, hè? Dan denk je misschien van, wat zien ze doen? Nou, kijk, er zien een paar... En hier, had er de verkeerde schoen aan. Ja, dat kunt je wel zeggen, mevrouw. Ja, dat is dus niet goed daar. Ja, maar weet je wat het is? We weten niet wat we onderweg tegenkomen, hè? Oh, je hebt geen plan. We hebben geen plan. Oh, dus dat is van hier naar daar. Ja. En van daar naar hier. En dan zogen we er tweeën, die zien door een slijden. Oh, ja, ja. En dan dachten we van, daar gaan we eens even een preutje mee maken. Dat is de laatste sneeuw hier. Ja. Ja, zo moet het. Oké. Hij had geen plan. Ja, ik heb hier een rondje gelopen natuurlijk. Dit is het keert, we gaan naar heen. Oh, dus je woont hier niet in... Nog verder, naar Ongen. Mooi plekje. Ja, ja, zeker. Succes vandaag. Wandel ze nog. En nog veel sneeuw. Ja. Hoi, hoi. Dank je. Hoi, hoi. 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 Nou. Nou, het ergste hebben we gehad volgens mij. Een van de leukere plekjes in Limburg, als je dan hier naar onder is, dan kun je in Weusterrade uit. We verwonderden ons er net nog over wie zo op zo'n klein stukje Limburg zoveel huizen geplant hebben. Wat bleef? Weusterrade. Ja, ja. Nee, Windhagen. Windhagen. Dat zeg ik, er zit geen brood. We stonden allebei. Maar ja, dat krijg je dan als ze de hele dag rond het rijden is en er is al zoveel borden gezien en plaatsnamen. Voordat we boze bellers kregen. Ja! Hop! Leuk is dat, hè? Er is in feite niet heel veel sneeuw nodig en toch kan de slee. Kijk! Oh, Oeh! Goedemiddag! Hallo! Wat is dat leuk! Ja, leuk hè? Je ziet de twee diehards die hij... Even de laatste sneeuw pakken hier. Angelique. Is dat Julieke? Jolie. Jolie! Ja, Jolieke. Hallo Jolie! Hi. Hoi! En mama het? Joyce. Joyce. Ja. Ja. Jolie, weet ze ook wat dat betekent, Jolie? Nee, mama, wat betekent Jolie? Jolie betekent leuk en lief in het Frans. Ja, leuk en lief en mooi. Ja. Wie had de naam bedacht? Ik. Samen met papa. Samen met papa. Ja. Ja. En was papa nou? Nou, thuis en werken. Ja. En toen dacht mama Joyce van... Gisteren zijn we vooral hier geweest en er lag er heel veel sneeuw. Wordt naar het Oostenrijk, maar vandaag zijn we nog even teruggekomen voor dat laatste weekje. En waar is Toes? In Windhagen. Oh. Ja. Gewoon om het hoekje, hè, Jolie. Gewoon Nou, even. we waren ons net heen door de wei aan het ploegen. En toen waren we ook nog eens bijzonder in de war over de plaatsnaam. Maar dit is volgens mij de tweede aflevering van Onderweg in Windhagen. De eerste was dat ze door de kalk, wie heet het nou? De kalk? Groeven. Nee, de kalk Kalkovens zo, ja? Ja, aan het restaureren worden. Oh ja, klopt. En daar waren ze toen mee bezig, is ook alweer een hele tijd geleden. En bist ze van Windhagen? Nee, oorspronkelijk van Ubachtsberg, maar dat ligt hier vlak neven. Ja. Dus dat zijn onze buren inderdaad, die de kalkovens hebben gerenoveerd. Oh, wat leuk! Ja. Oh, dus als ze heen naar onder gaat, dan woont je links ergens? Ja, ja. Oké. En Jolieke, heeft ze ook nog broertjes of zusjes? Eén zusje. Eén zusje. Ouder of jonger als dich? Jonger. Jonger? Oh, ik best grote zus. En wie heeft een zusje? Sophia. Sophia. Chique naam.
En Sophia is nog de kleine mee te gaan sleien. Die is gisteren even geweest, hè Julie? Ja. Maar vandaag niet meer. Nee. Hoeveel jaar best je? 4. 4. Sleien is leuk, hè? Nou zag ik dat bovenop hebben ze van allerhande dingen gedaan. Sneeuwpoppen gemaakt, volgens mij. Heb je ook sneeuwpop gemaakt? Daarboven niet. Daarboven niet. Dat waren gisteren de barricades, hè Julie? Van die grote jongens van Windhagen, hè? Die was sneeuwbal aan het gooien van daarachter. Grote jongens van Windhagen. Ja, dat is de gang. De gang. Oh, dus zelfs in... Hoeveel mensen wonen er in Windhagen? Geen idee, ik geloof rond de 75. Maar er zijn veel kinderen tegenwoordig. Dus er was gisteren een strijd om de sleeën, hè Julie? En dan hebben ze sneeuwballen gegooid. Wat leuk dat er ook veel jeugd in... Ja, heel veel de laatste tijd. Er werden veel huizen gekocht door jonge mensen Ja, die allemaal weer kinderen kregen. En nu is er heel veel jeugd in Windhagen. dus er is een verjongingsproces aan de Ja, gang. zeker. Ja. Oh, tot zover de vergrijzing. In, Ja, die is gestopt, ja. Maar heb je ook mazzel gehad met het vinden van een hoes in Windhagen? Want ik denk dat als er wat te koop staat, dat het zo weg is. Ja, dat klopt. Het is vrij snel weg inderdaad. We hebben een paar jaar geleden gekocht en toen ging het niet zo hard. Maar de laatste tijd is het inderdaad heel snel. Ja. Ja. Dit kan ze zich permitteren met Jolieke te gaan sleien? In verband met werk en zo? Ja, vandaag is toevallig mijn mamadag. Maar die andere dagen moet ik ook thuis werken. En soms naar het werk toe. Maar vandaag ben ik lekker vrij, hè, Julie. En doet mama altijd leuke dingen met zich op de mamadag? Ja? Wat vindt ze het allerleukste om met mama samen te doen? Nou, sleeën. Nou, sleeën. Ja. Sinds gisteren slee, hè, meid. Had ze nog nooit op een slee gezeten? Nou, maar dat heb ik nooit meer gedaan. Nooit meer gedaan. Nee. En Ja, wat heel lang geleden. Hè. Ja, dat werd ze misschien gaan niet meer. Ik denk het niet. Nee. 8 lang geleden. Hé, maar mama Joyce, het is natuurlijk wel belangrijk dat ze op die remt, hè? Ja. Ja. Maar als mama niet zo goed samen kan, niet zo goed kan rammen, dan help ik mama mee te rammen. Oh, Ja. ik ben oké. Een soort van kleine ABS op de Ja, slee. precies. Dan kan we altijd op Julie terugvallen, hè? Als we niet op die stilkomen. Hé, Jolie, nou, ik ben Veer, hè? Veer jaar, hè? Zit ze ook al op school? Op de basisschool. En wie heeft de juf? Juffrouw Amy. Heeft ze er 1 of heeft ze er 2? 1. 1. Oh, dan moet dat wel een hele leuke zien, juffrouw Amy. Ja? Raar is het nou, hè? Ja. Met Ja, maar ik moet zeggen, Julie vindt dit niet heel erg, hè Julie? Julie Wat? vindt dit wel lekker toe. Oh ja? Ja, het was net pas begonnen hè, op de basisschool en toen mocht het wel lekker thuis blijven. En dat vindt Julie wel fijn, hè? Oké, want het was nog niet zo gans goed gewend op school? Nee, en Nee? het kan nu lekker uitslapen en de hele dag leuke Ik dingen vind doen. schooltje ook een beetje leuk. Ja, meis. Een beetje, maar niet zo lang elke dag, hè? Ja, maar dat is natuurlijk ook, dat weet ik ook nog, dat is een enorme overgang. Ja, Hè, voor het eerst naar school en dan ook nog zo lang. elke dag Ja. En waar is de school in dit geval? in Ubaxberg. Oh, Nieuwbachsberg. Ja. Die geboortedorp. Ja, ja, dat zijn opa en oma dicht in de buurt, dus dat is lekker makkelijk en gezellig. Het dorp waar volgens mij ook geen café meer is. Nee, klopt. Dat is nog niet zo lang geleden het laatste café Ja, dichtgegaan. gesloten, ja. Ja, We hadden altijd 5 of 6 of zo en nu ben je niks meer. Ja. raar hè? Ja. Ik ben geboren en getogen in In Ubaxberg. Ubaxberg, ja. Dus door viert je carnaval? Ja, Normaal gesproken. normaal gesproken wel, ja. Ook raar hè? Ja. Het is een rare tijd. Dat is een hele rare tijd. Ja. En duist ik een beetje met die man afwisselen toe. Ze heeft ook een papa-dag. Ja. Of wie doet je dat normaal gesproken? Ik heb 2 mamadagen en een papadag. Dus zo kunnen we ons afwisselen. En opa en oma die passen nog op. En de anders zouden we het inderdaad niet redden nu. Ja. Maar dat gaat gelukkig goed. En Sophia? Die is nu toe aan het slapen. Die deed nog een middagslaapje.
Maar die hobbelt met ons met. Hè. Die, Ja, wat en is- Sophia is een slaper, laten we het wel heel zeker. Ja, zo, nou krijg je meer praatjes, hè? Hè? Nou zijn we een klein beetje gewend aan die meneren, die vreemde meneren. ja, Julie. Maar niet vreemd. Hé, Jolieke, zou je dat leuk vinden als ze samen met mama op televisie komt? Ja? Zou je opa en oma dat leuk vinden? Ja. Denk het wel. Wat doet mama Joyce voor werk? Ik werk in Maastricht in het ziekenhuis bij de klinische genetica als onderzoeker en case manager voor embryoselectie. Dus dat is een hele... Dat zijn heel veel mondvol, scrabbelpunten ja. die nou voorbij zijn gekomen. Ja, dat was even kort, ja. Ja, is er ook dat is in het kort, is er ook een korte beschrijving van wat ze precies duist dan? Ja, onderzoek en case manager voor mensen die een erfelijke aandoening hebben en geen een gezond kindje willen krijgen, want ze kunnen die aandoening dan doorgeven aan het kindje. Die kunnen een IVF-traject doen en dan selecteren ze embryo's. En een gezond embryo zonder die aandoening, dat plaatsen ze dan terug in de baarmoeder, waardoor ze een gezond kindje kunnen krijgen. En ik doe er onderzoek op en ik ben case manager voor mensen die dat traject doorlopen. Wauw. Ja. Maar volgens mij heeft ze de vraag al eens dukker gekregen. Ja, Dan kan ze ook de makkelijke omschrijving Ja. geven, ja. Maar ik ga ervan uit dat Sophia ook een gezond kindje is. Ja, gelukkig, dan weet ze wat voor een rijkdom dat het is. Hè. Ja, ja. Maar dit draagt dus een steentje bij aan het krijgen van gezonde kindjes voor mensen die een bepaald Ja, een stukje erfelijke. bagage mee hebben. Ja. Ja. Precies. Wauw. Word je nou bijna klaar of gaat je nog een keer? Ik weet het niet, Julie. Wat vond je ervan? Vond je nog eens? Of super klaar? Nou. Nee?